beklevet par de brazen, lui ze ge marc'had. Goed répété une raze. Marché noir. Ja. Wie ze tickets, wie prennent un boîte, half et buten, wie ze het juste à l'autre, wie da, Gwendal, dispen, wie ze tie. Diese Tüte da hier, was, da Paris, da Nantes, de brunnen tik. À trouwens, tickets, wie prennent tik. Aber die gehen bei going nach Paris. Hij klesset en hij door haar meest klet en wanneer nu doet aan scout dan nu dwers door weg goos dan. Hij wou wat hij wil, maar worden hen, ze zo nu haar bossen dan de wel, bij de registratie daar weg. En dan zullen ze lachen daar op hun morgen. On ver mos batalastir, ba wat bien, bi l'ertude. Anders die gasse da ver, ba talastir on hen. Dus kreus mos. Men hij wou doet hij ook nou wa bossa. Ba fin wou nash, kan hij mee. Dus foti pen da ver. Heet bo. A kutile nan, wie het je kapet de blek commence da. Ze daar da ver. Goed eten het tappen à these à ver. Mais que these had de kan lid, dat is hier en daar, en these dik lid, of pas zo'n avond zo dik lid, waar verwaard. Ja, maar mama had de kan lid bij deze. En toch had dat aan deze een dramse toch bij pret daar, bij blechlekken. Ik heb lekker nou wat waar haast, was het is. Maar fin hennes poje do en het skal troch tamotik lakken dros pa valisen diu valisen her biftek rise he mos ala kage valin diu valisen lakke bandoublure daar watelen lakke her gaspino biftek mos ba watelen bon ba een plastin Vouza commence non blême van hen, maar bosje dan daar has de bunta, ram de jus de pêchum daar weg, laat het delen, dat nog maar, bon de kage daar wat is het dan, bon allez, we gaan zijn handen horen ga ja, maar has de bunta, avant pesa deze weg, die gaat dan niet daar, die gaat dan, dat is maar garçon bij Paris, bij mijn lekker nou, bij mijn braak. Ja, allez, kassa handen haar, de hoorn van. A goede rit, maar nou is nu je gol bij zo anders, maar bij goeien wat die ga. Om de scheibje. En is het de raspan het gareis. Linien zo brengen, dan dit had de bomen waar linien ze. Maar nel is een droge morbine, is avec l'angone mais bassier ba crasloise ba tal crasloise avec des gare plour mais 12 km de plour hein mais si tiens ba gare plour puis c'est 12 km à droite oui monte de plour hein à ba pas l'angone ou terre gare hose ou ba pas l'angone nel ou ba l'angone anel ou garzen 6 km d'arzen. En Nel is het de fout, enfin papa. Heel kikuel bagoen, maar paysan, on me not je perlatje, we zijn de kols, non. Puis hij noemt ze meer de go, valizen. Bon, heel tappe dieu, valizen, dat is als ze le maat op. Ja, maar hier, dat je tickets wie David Sidney, heel zante goeie dat hik. Chasse. Hij zo los en hier. Zo mals toe. Hij was heel halop daar. Hij chasse. Bon, la fin kan heel tappen gar, maar heel la a bosje zo bij span was registratie hand, maar not te drie span. Met dat een trein pin, drie lang gonet. Als ik wil bij nooien, dat een trein braas. Jalla din, je meer maar zo. Heel hot. Die was het goed, heel.
La fine, on presse en train. Rien, on tue. Bon, là qui va les seins, bon. Die gwe bagarre plour. Au vos, au ban, vieux bon tu. Au bolus ban tuel. Tuel, a hi has heel vast down. A zelle doet, zelle de valisen. A zelle maat doet. Ja. Wie ze honden bijbressen. Ja, ik was met een bijbressen. Ja, op portemonnee zo die gaat. Op portemonnee. Ja, nee, trouwens. Ja, wat was dat? Waar vroeger weg wat toen meester heeft. Ja, weet je. Oh, snel aan, je kunt dat. Lekker die dan bij zakken, dat zit het in een goed. Dat heb ik dan. Maar finish. Oh, maar toe, potje tempo. Petter beschiet daar. Niet je vetter met je nou wat gaat dat toch nou wat je. Oh, dit is 3 dagen zo. Ja. Ah, wie ze die met? Ja, we zijn die met baby gwalen, doby gwalen. Dus je gaat gaan met doby gwalen, gaat je messelen. Wat is het?